hem nog meegemaakt. Of ik ja, heb hem Want hij is dan, misschien moet ik wel even zeggen, hij is in 97 overleden. Ja. Maar je hebt hem meegemaakt. Vertel eens even hoe dat... Nou, in de jaren 70, eigenlijk voordat ik zelf gedebuteerd was, toen las ik wel veel van deze boekjes, kwam ook allemaal uit die tijd. Hmm. En Ginsburg was toen wel met zekere regelmaat in Amsterdam. Je had toen een centrum, dat heette geloof ik de Cosmos. Het spiritueel centrum. Ja, zoiets. En daar trad hij wel op. Ja. Maar ik heb hem daar een paar keer gezien. Maar ook, hij signeerde een keer bij Atheneum. En daar ben ik toen als jonge dichter, ik was begin 20, met een paar boekjes naartoe gegaan. En die man die vond dat leuk. Ik was verlegen. En, would you sign these books for me, Mr. Ginsburg? En, nou, hij vond dat leuk. Hij dacht, oh, leuke jongen, weet je wel. Dus hij begon wat te praten. En hij viel ook op jongens. Hij nodigde je niet uit naar de hotelkamer. Nee, zover ging het niet. Maar wel wat tekeningetje maken. Maar is dat te zien of wat? Welke is dat? Kijk, hier bijvoorbeeld dan mijn naam. En toen dacht ik, waar komt dit toch vandaan? En hij had het ook altijd over sunflower. Zei hij, sunflower. En dan tekent hij zo'n zonnebloem. Ja. Maar later begreep ik dat hij was toen al boeddhist geworden. Hij is een serieuze leerling geworden van Trungpa Rinpoche. Dat is eigenlijk boeddhist die het Tibetaans boeddhisme naar Amerika heeft gebracht. Ja. En in een van deze bundels staat dus een kalligrafie van die Trungpa, dat is dat A. En blijkbaar bleef hij dat toen doen. Ja. Ja, maar buitengewoon innemende man. Ja? En dat weet je ook wel. Kijk, dat On the Road van Kerouac, dat was waarschijnlijk nooit gepubliceerd als Ginsburg niet gewoon 30 uitgeverijen of zo ermee langs was gegaan en ze echt door de strot heeft gedouwd. Er was al een boek uit, hè, van Kerouac daarvoor. Dat zeg ik? Town and City was al uit. Ja, dat was meer een traditionele man. En met dat On the Road begint hij dan het eerste... met dat jazz, hè, op de golven van de jazz schrijven en zo. Ja, dat zegt Ginsburg ook, hè? Dat hij daarop, zeg maar, die... Ja. Je kent me lachend aan, maar... Dat is een mooie imitatie van Bieber. Hij maakt ook gewoon schaamteloos reclame voor zijn collega's. Als je voor in Howl, dan noemt hij gewoon alle titels van Kerouac. Ja. En van Burroughs' boek en Neil Cassidy. En dan zegt hij, these books are published in heaven. Maar ik denk dat hij voelde dat hij zonder die boeken niet zijn werk had kunnen schrijven. Dus die mensen beïnvloeden elkaar. Die waren allemaal verliefd op elkaar. Die doken met elkaar. De koffer in. Ja. Die schudden Amerika door van oost naar west in drie dagen. Ja, die maakten dat allemaal mee. Hmm. Maar als we nou... Laten we zo'n gedicht als Howl nemen. Ja. Je hebt straks je gaat iets anders lezen zo. Maar het lijkt alsof het in een roes is geschreven en dat het niet zozeer gaat misschien om de betekenis, dat we helemaal begrijpen waar het om gaat, maar dat er een soort energie wordt overgebracht. Oh, ik denk het wel. Het is een enorme betekenis, dat gedicht. Het is heel duidelijk. Het is heel duidelijk. Het is ontzettend heldere. En de momenten. Wat ik het mooiste vond in de film is dat je. Het eindigt in een van die stukken dat hij voor zich ziet hoe Carl Salomon, een vriend die hij ontmoet in het gesticht, of met wie hij in het gesticht zit, dat hij zich voorstelt hoe die uit de zee komt als een soort matroos natuurlijk, weet je wel. Maar dat. En dat hij die zo oppakt en dat zie je dan in die film. En dan, voor mij is vriendschap echt een ontzettend belangrijk deel van de aantrekkingskracht van die poëzie. Ja. Hoe hij dat voelbaar maakt. Hoe je, als je de Beats leest, dan lees je niet alleen Ginsburg, dan lees je ook die brievenverzamelingen en de Yage letters tussen Burroughs en Ginsburg. Het is een heel het is een intelligente soap, zeg maar. Het is ook ergens wel een heel naargeestig gedicht. Er staat een voorwoord in van William Carlos Williams en die zegt min of meer welkom in hel. Ja. En dit is de hel. Hmm. En Ginsburg is daar doorheen gegaan, zeg maar. Maar niet al op een hele zware manier, maar als een... Ach ja, dat hoort er ook bij. Hè? We gaan door de pijn en de ellende en de hel. Ja, maar hij ziet het wel in zijn lichaam. Als hij ouder is, ook net dat ene oog, weet je, zo half dicht. Voorleest. Ja. Ik kan me voorstellen dat het te maken heeft met de tijd dat hij in dat gesticht... Waar hij dan uitkwam door te zeggen dat hij heteroseksueel zou worden. Ja, precies. Ja. Als je de eerste regels ziet van dat gedicht, dan staat er al... Het gaat over waanzin. Mm. Mensen die starving, hysterical, naked. Dus aan het verkommeren. Dus het gaat ook wel heel erg over de losers. Of de goot of de zelfkant van het leven. Nou ja, het hele leven natuurlijk. Ja. De seks. Nou, dat vind ik er mooi aan. Weet je. Ja. Dit gaat gewoon over het leven zelf. Hè. Dus, en ook, maar ook heel veel over de dood, hoor. Dat,
Dat moet je niet vergeten. Mm. Broeder dood, hè? Brother death, father death, mother death. Hè? Dus alles. En het is een tijd van dat zij waren niet geïnteresseerd in de koelkasten. Hij was een boeddhist voordat hij het zelf. We waren niet geïnteresseerd in de koelkasten. Nou, toen kwam de koelkast en de televisie en de dit en de dat en een mooie auto. En eigenlijk, de jaren 50 staat daarom bekend. Ja. Dat heel brave. En zij waren natuurlijk eigenlijk na de Tweede Wereldoorlog meteen ontstaat die generatie al. Ja. Dan wordt er nog eens een keer iemand vermoord omdat en dan moet er weer iemand naar de gevangenis. Weet je, Burroughs die schiet per ongeluk zijn vrouw dood. Ja, dus ze zijn ook de hele tijd geconfronteerd met die gekte en de dood. Trouwens, in de film wordt wel ontkend dat er helemaal niet zoiets bestaat als een Beat Generation. Zoals in Nederland ook altijd ontkend is dat de vijftigers een groep waren. Het waren gewoon een bunch of young guys die gepubliceerd wilden worden. Ja. Het is altijd met zulke groepen zo. Je krijgt een aantal geestverwanten die ontmoeten elkaar. Raken min of meer bevriend. Ja, een zwagerman. Ja, en dan heb je een jaar of zo, heb je een groep die af en toe samen naar buiten treedt of die duidelijk maakt dat ze bevriend zijn en dan gaat ieder zijns weegs. Ja. Dat was met de 50 zo, dat was met de maximale waar ik in zat, precies hetzelfde. Ja. Wij hebben dat zelfs na een jaar zelf weer opgeblazen, zeg maar. Ja. En dat was hier ook heel duidelijk bij. Maar er zijn wel levenslange vriendschappen uit ontstaan, al duurden die levens over het algemeen niet zo verschrikkelijk lang, hè? Trouwens, even. In 1955 heeft Allen Ginsberg voor het eerst in een klein zaaltje ergens in San Francisco dat gedicht Howl voorgelezen. Dat duurde eindeloos. Een beetje die hele film door. Dat duurt denk ik 40 minuten of zo. Voorlezen, half uur. Ja. Die tijd is dat wel te doen. In 1965 was er in Engeland in de Royal Albert Hall een soort happening waar zowel Ginsberg als Simon Vinkenoog waren. Okay. Er zijn ook beelden van dat Vinkenoog die loopt dan rondjes op het podium, terwijl Ginsberg met die kleine vingersymbaaltjes. Zou je kunnen, dat is misschien heel gek, zou Vinkenoog, is dat de Nederlandse pendant van Allen Ginsberg of is dat Ik vind het niet. De spirituele kant nogmaals, dus in dit geval de boeddhistische kant. En de aandacht daarvoor en het belang daarvan, wat ze daaraan hechten, zowel Kerouac als Ginsberg, al vanaf de jaren 40 eigenlijk. Wat ik net zei, die Ginsberg was volgens mij al een boeddhist voordat hij het zelf wist, bij wijze van spreken. Ja, maar dat is heel belangrijk. Ja. Dat moet je niet onderschatten hoe belangrijk het is. En dat zie ik bij iemand als Vinkenoog eerlijk gezegd totaal niet. Dat vind ik meer een hedonistisch figuur die wel bewustzijnsverruiming doet en zo, maar niet gestructureerd, ja. Niet in een bepaalde spirituele of zelfs, misschien moet je zelfs zeggen, religieuze discipline. Kerouac was een diep religieus man, dat moet je niet vergeten. Ja. Nou, dat is bij Vinkenoog absoluut niet het geval. Nou ja, de religie van de spliff. Hè? Jawel, maar dat is dan... Want hij heeft het wel vertaald namelijk. Vinkenoog heeft... En hoe is dat? Ja... Ik ben er niet zo kapot van. Is Ginsberg te vertalen? Dat is eigenlijk mijn vraag. Is poëzie te vertalen? Ik zou het nog wel een keer opnieuw willen proberen. Maar eigenlijk vind ik Ginsberg... Ja, kijk, als je het Engels beheerst... dan moet je toch echt wel in het Engels lezen dit werk. Jawel. Je kunt het vertalen. En hij heeft een aantal dingen heel goed opgelost. Er stond alleen volgens mij ergens van dat er gras gerookt werd. En dat dacht ik van ja, dat is toch iets te letterlijk vertaald. tenminste, ik weet niet of in die tijd gras ook in Nederland... Het was meer boerenkool, die eerste reden. Ja. Dus, nee, het is maar natuurlijk heel moeilijk te vertalen. En zeker als het een dramatische poëzie is. Dus die met geëxalteerd en ja... Dat is heel moeilijk. Het kan wel. Maar je kunt poëzie natuurlijk... Per definitie is het erg moeilijk te vertalen. Ook jouw poëzie is moeilijk te vertalen? Alle poëzie is moeilijk te vertalen. Want het wordt een soort hertaling, een herinterpretatie. Poëzie is muziek. Voor een belangrijk deel. Mm. Maar dat zit natuurlijk in een specifieke taal. Dus het is een bepaalde taalmuziek. Ja. Gaat het naar een andere taal, dat is een ander soort muziek. Dus je moet eigenlijk het gedicht veranderen. Je moet of concessie doen aan de betekenis of aan de muzikaliteit. Ja. Dus er gaat altijd, gaat per definitie iets essentieels verloren in een vertaling. Ja, of je vindt dingen, want ik vertaal mijn eigen werk dan naar het Nederlands. Vanuit het Fries bedoel je? En dan vind ik, niet mijn Nederlandse werk is dan wel in het origineel Nederlands geschreven, maar als ik dat vertaal, dan kom ik soms op dingen. Kom je op vondsten. Maar en dan denk ik, van, dan verander ik het Fries, weet je wel. Okay. En ik heb ook wel naar het Engelse werk van mezelf vertaald. En nu heb ik een Engelse dichter vertaald uit die in Wales woont voor een project. Natuurlijk, je hebt altijd het idee dat je... Het kan niet eigenlijk. Mm.
Ja, zijn je jullie, moet het toch doen. Zijn jullie wel op een of andere manier schatplichtig? Op welke manier zijn jullie schatplichtig aan Ginsburg? Ja, ik heb er wel een tikje van meegekregen, geloof ik. Maar niet het boeddhistische, maar het... Nou, mijn interesse daarvoor is wel degelijk gewekt door het werk van Kerouac. Ja, ik was meer eerst een Kerouac-lezer en dan kom je natuurlijk automatisch op die andere, omdat het toch een hechte vriendengroep was. Je hebt natuurlijk ook veel gereisd in Zuidoost-Azië. Zo. Ook. Ja, ook wel India, de wereld voorover, maar ook daar, ja. Maar ook wel, dat geëxalteerde, hè? Dat niet afgepaste, afgemetene, maar wat dat royalere. Je hebt toch veel sonetten geschreven? Jawel, ook wel. Ja, maar als je dit leest, Liegend Konijn, daar staat een prachtig lang gedicht van Pieter in. Mm-hmm. Nou, dat is gewoon heel lang. Dat zit een soort extase wel in. Niet zoals Ginsburg, herhaling, maar wel in de herhaling. Ook, herhaling. En dat heb jij ook? Ja, maar niet van die hele lange gedichten. Dat heb ik wel gedaan in het eerst. Voor mijn eigen beheerbundeltje, weet je wel. Heel lange gedichten en laat maar gaan. En flinke blauwe... Maar ook in de Amerikaanse poëzie. Neem Walt Whitman. Ik bedoel, dat is 19e eeuw. Homoseksueel ook. Ja. Ook niet onder stoelen of banken gestoken. Maar ook enorm lange gedichten. 120 pagina's. Wat was de eerste regel van Leaves of Grass? De eerste regel? Oh, dat zou ik niet hebben. Ik weet het ook niet. Nee. Maar wel, die Walt Whitman die maakt gewoon een gedicht Song of Myself. Ja. Gedicht over mezelf. 120 pagina's. Ja. Dus zij zijn absoluut schatplichtig aan dat soort dichters. En dat zeggen ze ook. Ik bedoel, sommige van die boeken zijn ook gewoon... Bij Ginsburg is het altijd aan iemand opgedragen. Maar eentje is ook aan Whitman. Nou, hier nogmaals. Hij heeft visioenen van Blake ook. Blake. Daar wordt hij echt door geplaagd. Dat is niet zomaar even dat hij dat bedenkt en het opschrijft. Dat hij zich dat voorstelt. Nee, hij heeft ze echt. Hij ziet Blake echt s'nachts in zijn droom verschijnen. Ja. Dat zit volgens mij ook in die film even. Dat zou hij zegt er wel iets over. Zegt, Trouwens, is er nog. Jij had een gedicht voorgesteld. Ik weet niet hoeveel tijd we nog hebben. Maar Father Death Blues. Is dat. Heeft dat de lengte? Een liedje, heeft dat de lengte van een blues? Weet ik niet. Oh. Ja, blues kan heel lang zijn. Oh. Eigenlijk moet je het zingen. Nou, ga je gang. Hij heeft het geschreven toen zijn vader is overleden. Zijn vader is ook dichter. Hm. En hij zit in het vliegtuig en hij schrijft dit in het vliegtuig. Naar de begrafenis van zijn vader. En hier zit dus heel erg het boeddhisme ook in. Hey, Father Death, I'm flying home. Hey, poor man, you're all alone. Hey, old daddy, I know where I'm going. Father Death, don't cry anymore. Mama's there underneath the floor. Brother Death, please mind the store. Old Auntie Death, don't hide your bones. Old Uncle Death, I hear your groans. Oh, Sister Death, how sweet your moans. Oh, Children Deaths, go breathe your breaths. Sobbing breasts will ease your deaths. The pain is gone, tears take the rest. Genius Death, your art is done. Lover Death, your body is gone. Father Death, I'm coming home. Guru Death, your words are true. Teacher Death, I do thank you for inspiring me to sing these blues. Buddha Death, I wake with you. Dharma Death, your mind is new. Sangha Death, we'll work it through. Suffering is what was born. Ignorance made me forlorn. These tearful truths I cannot scorn. Father Breath, once more, farewell. Birth you gave was no thing ill. My heart is still, as time will tell. Nou, dat vindt hij zijn mooiste gedicht. Fantastisch. En je hebt het ook fantastisch mooi voorgedragen. Dharma, de Sangha, het gaat helemaal over boeddhisme. Jongens, mannen. Nou, er is dus die film al. Mensen moeten daar maar naartoe gaan als ze weinig van als ze weinig van Ginsburg weten. Anders moeten ze gewoon verzameld werk lezen. Ja, in het Engels. En biografie. Het is bij de beats echt, je kunt er heel veel omheen lezen en daardoor toch dieper in die tekst komen. Wat weten wij van die geschiedenis? Er wordt vaak goed uitgelegd. Okay. Hoe die met de CIA omging. Dan lees je nog zijn boekje van Kerouac, zou ik zeggen. Absoluut. Nou, ja, vooruit. Oké. Okay. Laat mij nog wel even zeggen dat binnenkort bij uitgeverij IJzer, dat is een hele sympathieke uitgever in Utrecht, een verzamelbundel met het vertaalde werk van Vinkenoog verschijnt. En daarin zit natuurlijk ook het werk van Ginsburg. Dan kunt u zelf bepalen of dat nou vertaalbaar is of niet. Ik wil jullie hartelijk danken. En we gaan nu...
terug in de tijd, 57, Parijs. In een jazzclub waar Bud Powell, die legendarische bob-pianist, nou, bijna 4 avonden per week speelde om wat kluiten te verdienen. En af en toe schoven daar muzici aan, die we nu kennen als de grote van de jazz. En onder andere was daar Clark Terry. Laten we kijken. Dat was Clark Terry en de saxofonist die u zag staan. Dat was, geloof ik, Barney Whelan. Maar die laten we volgende keer horen. Thomas Verbocht. Hij debuteerde 30 jaar geleden, 1981, met een verhalenbundel. De feestavond. Ja. En dat is toch een soort een jubileum, een feestje waard. En voor de lezer is het feest compleet, want er ligt een prachtige roman... Perfecte stilte. Een roman van Thomas Verbocht. Thomas, wij kennen elkaar al heel lang eigenlijk. Hebben we net geconstateerd. Ja. Maar nog niet zo lang dat wij in 1981 met elkaar spraken. Maar er is wel een filmpje, het is een beetje oud materiaal... waarin jij iets zegt over jouw schrijverschap, dat dus net begonnen is. En waarin je iets zegt over erkenning. Laten we misschien even kijken daar. In hoeverre word je erkend door lezers... ik denk dat dat moment komt wanneer ik zelf het gevoel heb dat mensen op grond van wat ze van je gelezen hebben, iets van jou verwachten. En wanneer het moment komt, weet ik niet, maar in ieder geval de wetenschap dat mensen iets van je verwachten, geeft me een bepaalde spanning. En die spanning, die heeft invloed op mijn werk, denk ik. Ik denk dat die spanning ook nodig hebt om de motor draaiende te houden. En het feit dat ik mijn lezers weet en dat ik een uitgeverij heb die achter me staan, achter me staat, geeft me een bepaald gevoel van zekerheid, ook van veiligheid. En wanneer je je echt erkend voelt, ja, dat zat nou bij mijn eerste boek nog niet te zeggen. Ik denk dat zoiets pas duidelijk wordt wanneer mijn tweede boek verschijnt of mijn latere boeken verschijnen en hoeverre mensen daar enthousiast op reageren, mensen het gaan lezen. Dan kan ik waarschijnlijk pas echt spreken van erkenning. Ja, ik schrok een beetje. Ik weet nog heel goed, ja. Alles mocht die dag wel 10 keer over. Oh. Behalve het eten geven van die poes natuurlijk. Want dat moest in 1 keer. Ja. En die kat had al gezien dat ik dat bakje had klaargezet. En dat was half krankzinnig van gretigheid. Ja, precies. Ja. Ja. Maar hoe is het om... En vooral ook wat je zegt. Ja, ik moet zeggen, ik kan mezelf helemaal niet helemaal volgen. Maar ik vind het wel... god, wat een jochie toch. Hè? Ja. Ja, en nog zo mager. Maar was je ook dronken van blijdschap dat je een boek... Ja, natuurlijk. Ja, ik was zo triomfantelijk gestemd. En toen kwam ook meteen, een maand later, kwam die televisieploeg op bezoek. Ja. Hè, dat was een reeks, weet ik nog wel, en dan was het een reeks over debuten. Ja, ik was echt ik was echt in mijn nopjes. Ja, zeer, zeer. Ja, leuk. Maar het was toen... onlangs pakte ik dat boek nog eens een keer erbij... En ik ben er nog steeds heel trots op, hoor. Ja. Maar wat ben ik anders gaan schrijven? Ja, je bent misschien wel anders gaan schrijven, maar de thematiek zit er al in. Want ik herinner me een verhaal in dat boek... waarin de hoofdpersoon zeg maar zijn vrienden ziet groeien op de maatschappelijke ladder. Ja. En zelf is hij dan, welke richting moet ik op, welke keuzes moet ik maken? En dat... Ja, dat zoekende. Dat zoekende. Ja. En inderdaad, dat je zag dat vrienden inderdaad allemaal posities gingen innemen in de samenleving. Ja. En hij kwam daar maar niet toe. Nee. Ook omdat hij
als ik me goed allemaal herinner hoor, maar ik dat hij bang was dat als ik een positie inneem, dat ik dan veel onbewegelijker word. Dingen afsluiten. Ja, dat is het. Zullen we het over je nieuwe roman hebben? En dan misschien ook tegelijkertijd een beetje terugblikken op 30 jaar. Perfecte stilte. Ja, dat wordt wel eens van schrijvers gezegd. Als ik zeg van ja, deze roman dat is exemplarisch voor dat hele oeuvre van meer dan 20 boeken. Ja. Thomas Verbocht schrijft eigenlijk ongeveer altijd hetzelfde boek. Ja. Ik denk dat ieder schrijver hetzelfde boek schrijft, maar ik doe het wel ook zeker. Ja, qua thematiek en toon, dat is allemaal... wat zijn reven? Ja, kan moeilijk iemand anders gaan herhalen. Ja, dat zei je. Kijk, natuurlijk herhaal ik mezelf qua thematiek. Ik heb wel het gevoel dat ik de laatste 10 jaar qua vorm wel wat veranderd ben. Dat ik veel meer een verteller ben geworden dan ik vroeger was. Ja. Vroeger zag je zo de vorm, zo vond ik. En nu ben ik... Ik vertel het gewoon. Ja, ik denk er uiteraard over na. Ja. En wat de laatste tijd natuurlijk ook en ook in dit boek... bij mijn werken aan zo'n roman een rol speelt... dat ik heel filmisch denk. Ik denk heel erg aan scènes. Ja. Nou, daar gaan we het straks over hebben. Okay. Want dat valt me namelijk ook op. Die dialogen. Maar laten we eerst even misschien kort... dat is heel ondankbaar. Het boek neerzetten. Ja. We volgen de documentairemaker David Kromweg. Ja. What's in a name? Ja. Komen we later op. Een man van jouw leeftijd. En die wordt geconfronteerd met een gebeurtenis uit zijn verleden. Namelijk de zelfmoord van een geliefde vriendin. Ja. En die David die was destijds niet zo'n moedige jongen. En dat is onbewust blijven vreten. En als er zich een kans aandient om moedig te zijn, dan doet hij dat. Maar dat is net een heel ongelukkig gekozen moment. Ja. Want hij verdwijnt voor weken in het ziekenhuis. Maar dat moment van moed tonen, dat heeft hem ook zeg maar de oogluiken geopend. Ja. Van ja, ik moet nou ook eens moed tonen naar mijn relatie met mijn vriendin en eens een knoop doorhakken. Ja, niet alleen de relatie, maar überhaupt de relatie van het hele leven. Kijk, toen hij dus die getuige was van die zelfmoord, waaraan hij misschien iets had kunnen doen. Ja. Maar goed, dat laat ik een beetje in midden. Ja, dat weet ik. Ja. Hij was daardoor wel verlamd. Hij bleef een toeschouwer van alles. Hij werd ook niet voor niets documentairemaker. Ja. Maar hij werd er steeds ontevreden over. En inderdaad, op een gegeven moment wordt hij geconfronteerd met iets, en Kenneth, dat vind ik wel belangrijk, dat hij ook niet had kunnen zien. Hij had ook kunnen besluiten door te lopen. Ja. Ik bedoel, als je door de stad loopt en je ziet soms dingen en je denkt, oké, laat maar. Maar hij doet het wel. Ja. En op het moment dat hij dus ingrijpt, toeschouwer af is, verandert dat ook iets in hemzelf. Hij is over een grens heen gekomen. Ja. En dat vergroot ook zijn verantwoordelijkheid voor het leven. Maar was dat nou het opgezette thema vooraf? Was het hoe moedig kun je of moet je zijn in het leven? Of is dat... Ja, kijk, ja? Dat speelde mij wel een rol. Ik vroeg me wel af, hoe moedig ben je nu eigenlijk? Kijk, en vroeg je jezelf dat? Ja, in je gesprek met... Jij vroeg je dat af? Ja, in het begin... Hoe moedig ben ik eigenlijk dan? Ik las een interview en er werd iemand gevraagd, hoe moedig bent u? Ja. Toen dacht ik bij mezelf, als ze mij dat vragen en ik ben eerlijk, wat zeg ik dan? Ja. En daar ben ik over na te denken. En als ik over zoiets nadenk, stap ik al heel snel in een verhaal wat ik bedenk. Ik denk heel erg aan verhalen. En dat verhaal werd steeds groter. En daar kwam een personage in dat zich dwingend aandiende. En daar ging ik over nadenken. Maar ik vind het zo interessant dat je had een gesprek met David Nolens net. Die ook zei, ja, die samenleving, wat is dan eigenlijk van een samenleving over? Is het niet meer weer een soort systeem van regels, een systeem dat bovendien faalt? En dat is iets wat bij mijn hoofdpersoon ook is. Je denkt, oké, als ik in een samenleving leef, waar hij dus iets gedaan heeft, hij heeft ingegrepen, dat betekent meer dan alleen maar toeschouwer zijn. En hij neemt dan ook die verantwoordelijkheid, want hij komt op een gegeven moment ook terecht bij die vrouw die hij geholpen heeft. Ja. Maar om even ook de sfeer te proeven van Thomas Verbocht, van een vintage Thomas Verbocht, misschien een fragment. We moeten zeggen, David die maakt dus documentaires en hij staat op het punt
om misschien een documentaire te maken over een studente aan een toneelacademie. Ja. En hij gaat haar dan jaren volgen. En hij is onder de indruk van die jonge vrouw. En dan... Ja. En er is trouwens ook wel, ik vind aardig dat je dit voorbeeld hebt genomen, want zo zou ik 30 jaar geleden nog niet schrijven. Okay. Toen ik de opdracht kreeg deze film te maken en besloten had dat ik een deel van een toneelschoolcarrière van een student zou gaan volgen en een eerste oriënterend gesprek had met Dominique, ik kan het toeval soms dankbaar omhelzen, wist ik meteen dat zij het zou zijn. Ik was niet jaloers op haar jeugd, maar op haar instelling, op haar